Inmiddels een huwelijk dat zijn weerga niet kent, voetbal en fashion. Live After Voetbal kiest ook dit jaar weer de meest stijlvolle voetballer van de Nederlandse velden. Wie oh wie zal de prestigieuze titel Fashion Player of the Year in ontvangst mogen nemen en gaat er naar huis met de trophy bij Gesamprijs. We hebben eigenlijk heel veel voetballers over de vloer, bijna de gehele Eredivisie. En ook internationale spelers, denk aan Champions League voetballers. Ja, Tovi bij Gassan is een juwelenmerk, maar het is ook wel een klein beetje lifestyle. En het past wel een beetje bij de voetballers lifestyle. Als ze een mooie outfit aan hebben, wat eigenlijk de bedoeling is vandaag bij Most Fashionable Voetbalplayer. Daar hoort ook nog wel een mooi juweel bij. En ik denk dat wij bij Tovi bij Gassan eigenlijk wel Champions League zijn van de juwelen. We geven een waardescheck weg van 5000 euro om je eigen juweel te customizen. Wat onze core business is, is om gewoon van die hele mooie juwelen te maken, speciaal op de persoon gericht. Het is heel belangrijk om deze Fashion Player Award uit te reiken, omdat dat betekent dat degene die hem wint, die kan een jaar lang in de kleedkamer met zijn borst vooruit lopen. Er zijn 5 genomineerden, hebben hun uiterste best gedaan. Er zijn duizenden mensen die gestemd hebben, daar zijn we heel trots op. En ja, we gaan zien wie de winnaar is. Nou Ricky, wat is jouw favoriete fashion item? Ik denk dat het toch wel een goede broek is. Mooi over de schoenen valt. Ik denk dat je dan een hele goede basis hebt voor de rest van je outfit. Louis Vuitton schoenen. Ik denk toch wel mijn schoenen. Ik vind dat wel echt een eyecatcher. Maar we gaan nu niet langer storen. We gaan nu kijken wie de winnaar is. Hoe voelt het nu om best geklede voetballer van 2023 te zijn? Ja goed, ja. Nou kan niemand meer zeggen dat ik er nu goed gekleed uitzie. Dus, nee, heel mooi dat toch een stukje waardering die je krijgt. Dus toch mooi, dus zeker. Hey, heb je al iets op het oog dat je gaat kopen met de trophy bij Gassan Check? Nee, nog niet eigenlijk. Nee. Ik moet even gaan kijken. Maar ik denk dat ik misschien mijn vriendin iets moet geven, want die heeft het ook mede mogelijk gemaakt. Dus we gaan het zien, ja, wel iets moois. Oké, super, gefeliciteerd.